Als ik zie hoe er tegenover mij werd gedaan. Er werd altijd door mijn chef dan vol walging over mij gesproken. Alsof de rillingen over de rug liepen na een braakaanval. Rechtstreeks op? Rechtstreeks naar mij. Mensen die waarom komen om te reïntegreren, die worden op een gang gezet of op een onverwarmde kamer. Die worden in een hoekje gedouwd, dus op die manier worden ze voortpest. Gesprekken die zo voor de vuistweg worden aangevraagd om ambtenaren, kom maar eens even gauw in mijn kamertje. Je bent niet voorbereid, je weet niet wat over gaat. En dan met z'n drieën tegen jou alleen. En dan is het de manier om je psychisch onder druk te zetten. De kwestie speelt in elk geval op de afdelingen publiek, openbare werken, facilitair en belasting en financiële administratie. En is roenom in de organisatie bekend. Als je aangeeft bij hooggeplaatsten en heel hooggeplaatsten dat je graag de situatie wilt voorleggen, wat er zo al op het gemeentehuis speelt, dan word je niet eens uitgenodigd voor een gesprek. Er heerst een cultuur van macht en er is een machtsstrijd. En dat hadden de Heuge Heren beslissen. Dat zou wij stem machteloos daarmee maar kwam de Chinoor. En de Hege Heren, waar bedoel je daar dan mee? Dat is het directieteam en PNO. Er zit een club mensen in de top die dit tolereert en die daar helemaal geen problemen mee heeft. Bij de gemeente is een vertrouwenspersoon in dienst voor de maaiwerkers. Uit een rapport van Bureau Integriteit Nederlandse Gemeenten had blijken dat hij nog net genoeg traind is, wil ze er al wel een tal jaren werken. De vertrouwenspersoon heb ik de indruk die de informatie die ze verkrijgt van ambtenaren, dat die op de verkeerde bureaus terechtkomen. Met alle gevolgen van dien. En dat is ook wel gebleken. Degenen die bij de vertrouwenspersoon hebben geklaagd, die zijn inmiddels ontslagen. Ja, verder kun je nergens heen. Want ja, je moet toch altijd naar je chef of naar de gemeentesecretaris of nou, wat dan ook. Maar ja, als die bij de club horen, dan kun je nergens heen. De intimidatie en pesterijen hebben grote gevolgen voor de maaiwerkers. Ze komen ziek thuis te zitten, krijgen ontslag of vielen haar dwongen om ontslag te nemen. Dat gebeurde ook bij Jantina Pool. Dus ik heb hier inderdaad in juli heb ik mijn eigen doodsvonnis tussen aanhalingstekens. Zo ik dat op dat moment zeg ik dat echt en eigenlijk nou nog heb ik eigenlijk dat tekenen. Dan viel dus die zo onder druk zetten? Ja, ik viel me echt onder druk zetten. Zo, ik weet nog eens een keer kostwinner en ik heb er hartstikke naar het zin. En gewoon op zo'n manier, dan denk ik snap net dat je zo leeg bij de grond wezen kennen. Dat je zo onmenselijk handel je. Ik snap dat echt net. Nou joert er de nog net. Nee. En dan weet ik dat er meer mensen binnen die in zo'n situatie zitten. Dan denk ik, mensen, alsjeblieft,